Goedemorgen, de recreant hier weer. Vandaag gaan we weer een stukje asfalt gummen. Gewoon een lange tocht maken. Een LSD, een long slow distance. Vorige keer heb ik 33 kilometer gelopen. En gaan we nu proberen een beetje uit te breiden. Nou, dat proberen zal denk ik geen probleem zijn. Asfalt genoeg. En vorige keer had ik ook eigenlijk over om nog een stukje verder te gaan. Maar de trainer had gezegd van niet verder dan zo ver uitbreiden. En dat doen we dan ook. Voor het behoud van de beentjes. Want we moeten geen blessures krijgen. En dat is een... dat is toch wel iets dat je blessurevrij blijft lopen. Dat is niet voor iedereen weggelegd. We komen zo meteen bij een brug aan. Ga ik een beetje lichtjes rekken en strekken. En dan gaan we verder. We hebben er bijna 2 kilometer erop zitten. En op een mooi rustig tempo kunnen we zo meteen lekker rustig rekken en strekken. En dan gaan we verder. Na een licht rek en strekken sessie bij de brug gaan we weer verder. We gaan nu richting Nanuit. Dan gaan we omheen lopen via het Nanuit erachterlangs gaan we naar Rohel. En dan buigen we langzaam af weer terug. En als het goed is kom ik dan op een 35, 36 kilometer. Dus we zullen het zien. We zijn nu achter Nanuit aangekomen en gaan zo meteen door de landerijen heen kronkelen. Een heel leuk stukje en dan gaan we genieten van de vogeltjes, de ganzen en alles wat we horen. Thank you.
Waar proosten we op dan? Op de goede afloop? Ja, zeker. We zijn net afgebogen richting de Rotsegaast. Dat is ook een mooi rondje. En het gaat nog lekker. Dus we gaan nog even een stukje verder. We zitten nu net op de 15 kilometer. En dus om en bij de helft, zeg maar. Hier ben ik vorige keer ook geweest, we hebben een lange duurloop rondje. Toen gingen we naar het pontje en nu lopen we rechtdoor. Het was trouwens heel erg leuk, dat pontje. Maar nu gaan we blijven op het asfalt, niet over het water. Zo, we lopen nu een nieuwe schoot erin en dan gaan we richting Oranjewoud. Ik daar nog een lusje maken en dan zal ik aardig op mijn kilometers komen. Ik heb het wel over de kilometers die ik maak, maar in principe is het bij deze training niet echt het doel. Het doel van deze training is mijn duur te verlengen. Mijn lichaam laten wennen aan een langere duur. Zodat ik gewoon, vorige keer heb ik zo'n 4 uur gelopen. Ik ben nu ook weer ongeveer om en bij de 4 uur gaan lopen. Ik zit nu op de 3 uren, dus ik ga nog een uurtje onderweg. Zeker. En als er dan een keer een tocht is, of een leuke trail, dan hoef je niet bang te zijn voor die 30 kilometer. Want die loop ik sneller dan dat ik nu loop. Dus ik loop makkelijk binnen die 4 uur. En dan is het dus mogelijk voor mijn lichaam om mij die tocht in ieder geval
4 uur te dragen. Maar dat hou ik makkelijk vol. En dit kun je doen al vanaf een 5 kilometer. Als je normaal 5 kilometer loopt snel, probeer dan ook eens een stuk langzamer te lopen. Dan loop je wel geen 5 kilometer, maar je duur breidt je wel uit. Je laat je lichaam wennen aan een langere duur. Ik ga nog even door. We gaan nu onder het tunneltje door naar Oranjewoud. Nou, nog een kleine 3 kilometer, dan ben ik weer thuis. En zoals je hoort, ik kan gewoon lekker praten, het is gewoon lekker rustig. En ik heb nergens last van, het gaat nog steeds goed. Behalve de vliegen dan. Maar ja, nog een kleine 3 kilometer en dan ben ik thuis. Ik ben nu bijna thuis, 35, iets meer kilometers, dik 4 uur over gedaan, heerlijk, lekker lange duur. Zometeen neem ik een lekker bakje koffie en dan gaan we de rest van de dag genieten. Ik hoop dat jullie het ook doen en ik zeg tot de volgende keer.